De minister van Openbare Werken, Riyad Noor Mohammed, die heeft er vandaag wat veldbezoeken afgelegd. Straten die zeer slecht onbegaanbaar zijn, maar ook gebieden waar er werkzaamheden worden uitgevoerd door het ministerie. TBN, Prime Alert, sprak er met enkele buurtbewoners. We spraken er met minister Noor Mohammed als ook met de parlementariërs Aluma en Van Samson. Wij voeren nu naar dit verslag voor wat betreft de veldbezoeken die OW-minister Riyad Noor Mohammed vandaag heeft afgelegd. Uw naam? Mijn naam Ashraf Abdul Ghafoor. Ja, heer Ashraf. U bent bewoner van de Bosreisweg. Hoeveel jaren woont u al hier in de weg? Ik woon al langer dan 35 jaar hier. En Bosreisweg. Zoals we hebben gekend, het was een zand, het was wel een zandweg geweest. Maar in de tijd toen Marek Chiragali hier zijn dingen had opgezet om auto's te verkopen, had hij dit gedeelte van highway uit tot naar daar, tot zijn grens, betegeld. Maar mensen die daar nou woonden, hadden altijd problemen. En we hebben altijd medeleven getoond. Kijk, zijn mensen van onze buurt. We wonen in een weg, dus dan voel je voor die mensen ook, dat kan niet. En voor 2019, september, hebben ze dan ons voorgehouden dat hier gewerkt zal worden. Koeldesim gaat hier werken. Ze gaan hier alles maar verharden of het betegeld gaat worden of geasfalteerd zal worden, weet ik niet. Maar ze hebben toen betegeld allemaal weggehaald. Ze hebben opengegraven. Ze hebben duikers geplaatst midden in de weg. Dat ik eigenlijk ongebruikelijk vind. Ze konden gewoon aan de zijkanten die duikers plaatsen. Dat het makkelijker zou zijn voor de kijk. In zo'n geval, je hebt duikers midden in de weg gezet. Nu op het ogenblik, je ziet het weg. Met een grader ga je niet eroverheen, want dan ga je die dingen vergaarbakken die midden in de weg zijn, gewoon weg kapot slaan. Dus nu is het begrinden en gewoon egaliseren. Totdat er weer gegeven zal worden om verder te gaan wat ze allemaal gaan doen, betegelen. En het afwateringssysteem is helemaal slecht. Kijk, ik woon hier vlak hier, niet van daaruit naar highway. Het is nog geen 100 meter. Maar ze hebben gezegd, het water van onze project ook, ze gaan het afvoeren helemaal naar Suriname rivier. Kijk waar Suriname rivier is, kijk waar highway is, van hieruit tot Liefel kanaal. Dat is makkelijk te bereiken. Waarom hebben ze dat niet gedaan? Wie houden ze voor de gek? Ze hebben alleen maar gedacht aan geld maken en de buurtbewoners kunnen stikken. Zo zie ik het. En de minister van Openbare Werken, die is er vandaag dus langs geweest. Ja. Hebben jullie hem dat voorgelegd? Even. Hij heeft met de minister gesproken. Ik weet niet wat hij allemaal heeft voorgehouden. De minister voorgelegd? Over die probleem van die afwateringssysteem. Hè. Dus het is echt helemaal niet goed aangepakt door Kuldeep Singh en Mungra. Midden van de weg gaan ze duikers plaatsen. What about de goten langs de weg? Zijn gewoon verwaarloosd. Zijn dichtgemaakt. Waar gaat het water naartoe? Iedereen zit onder water nu. Wat heeft de minister daarop gezegd? Nou, hij heeft gezegd hij gaat zijn best doen om mensen aan te zetten, om het alsnog aan te pakken en dat het weer goed wordt voor ons. Maar nu is het droog weer. Je ziet, als het heeft geregend, dan zit het vol met water. Niet eens een voetganger kan langs. In de hele breedte dan zit het vol met water. Hoe gaan mensen die achterin wonen, die een bus willen pakken of even naar de winkel, waar gaan ze lopen? Wij hebben gereden vanuit het dijkveld en de weg is heel slecht. Waar slecht is het? Het is nooit zo voorgekomen dat deze Bosreisweg zo slecht is geweest. Ondanks dat het zandweg was, hadden we deze problemen niet. Ja. Maar nu ze hebben gewerkt, gerend hebben gezet en dan hebben we deze problemen, kan niet. Het probleem is, wij zijn van die zijweg hier, hè, Mohammed Hatimweg. Voor ons is het vereist rond 50 te plaatsen voor die afwatering. Hier highway
hebben ze ook rond 50 geplaatst. niet. In godsnaam, van waar komen ze met die dingen? Daar moet rond 1 zijn. 1 meter moeten ze tenminste plaatsen. Ze hebben rond 50 daar geplaatst. Daar had ik ook een meningsverschil met die forma van Kuldeep Singh. hij heeft het Ja. gehad met hem. Dat kan niet. En die zei het is gewoon, we gaan precies zo plaatsen hoe het moet. Dus de opdracht wat we gekregen hebben. Ik zei, daar is het gewoon money making business voor jullie. Maar nu met de komst van de minister, hopen jullie op een oplossing? Ja, ik hoop, ja, we hopen het. De minister heeft ons beloofd. Hij gaat het niet zo laten gaan. Hij gaat zeker mensen We kijken er naar zetten. uit. Ja. Dat werk wordt uitgevoerd op een voortreffelijke manier. Dat wij dan geen problemen meer zullen krijgen in de toekomst. Want wat we nu hier hebben is echt niet in woorden uit te drukken wat Kuldeep Singh en onder Animal Mugra allemaal hebben gedaan. Ze hebben werk in september aangepakt en pakweg zo tegen december hebben ze het werk gestopt en tot de dag van vandaag is geen arbeider van Mugra niemand of is meer Kuldeep Singh verschenen. geweest. Ja. En toen der tijd kwam ook niet eens iemand van openbare werken komen oriënteren wat Kuldeep Singh en Mugra allemaal hier doen. hebben nooit iemand Nooit hier gezien. Dat is toch zo, geen ik heb de stijl. minister ook gezegd, Kijk, tot al heden heb je hebben we een niemand werk uitbesteed aan een bedrijf, maar dan moet openbare werken als toezichthouder zijn. Dat dit controle zijn. een Maar er is controle nooit moet er iemand zijn, van maar OW nooit geweest, iemand geweest en dat kan niet. We hebben steeds erop hen gevraagd, hey, waarom komen de mensen? Nee, ze hebben ons gevraagd, we kunnen ons werk We rustig kennen dat doen. werk, we gaan het zelf doen. Maar hoe lang terug is Kuldeep Singh daarmee begonnen? Kijk, Kuldeep Singh heeft een bedrijf overgenomen, asfalteringsbedrijf, maar dat wil niet zeggen dat je kennis van die mensen hebt overgenomen. Je neemt een bedrijf over met kennis, dan kan ik zeggen dat je het werk naar behoren kan gaan doen. Wat is het doel van deze veldbezoeken? We hebben vandaag weer een ronde ingelast om klachten die buurten hadden over ontwatering. We hebben zodat riolering gezien, open en gesloten rioleringsproblemen. Dat zijn we bezig op het veld te kijken hoe het werk wordt uitgevoerd. We hebben zo net gezien, een van de aannemers die we hebben ingehuurd, een specialist op het gebied van gesloten rioleringen bij Land van Dijk. Dus daar gaan we tijdelijke oplossing brengen, dat het waterprobleem opgelost wordt. Maar simultaan weten we dat Ministerie van Openbare Werken heeft gezegd dat we een start zijn gaan geven om open en gesloten rioleringen landelijk op te halen. Wat we nu hebben gezien is in eigen beheer, dat we op afroep van bewoners moeten komen om te kijken of we dat kunnen oplossen in eigen beheer. Dat is wat we doen en dat gaat binnenkort structureel opstarten landelijk. Tevreden met de werkzaamheden zoals die nu zijn uitgevoerd? Ja, kijk, het zijn natuurlijk brandjes die we blussen. Maar je weet, we hebben ze net gezien, gebieden die gewoon laag liggen. Daar zal je gewoon onderwater, dat probleem van onderwaterlopen blijven hebben. Je kan niet dat land omhoog gaan duwen. De riolering is aangelegd, de huizen zijn gebouwd. Dus dat is een probleem. We have to deal with it. Voor de rest is Paramaribo veel bebouwd. Er moet veel meer water afgevoerd worden. Dus daarom worden binnenkort de kanalen, zoals je hier ziet, grondig opgehaald. De bermen worden verstevigd. De sleuven gaan gecreëerd worden. Dat gaat landelijk gebeuren. We gaan eerst met Paramaribo gebeuren. En dan heb je ze net gezien waar rioolputten kapot zijn. De gesloten riolering is verstopt. Gaan we proberen dat alleen met de kolkenzuiger te doen. Dat is de beste manier. En dat helpt aardig. We hebben ze net gezien dat sommige buurtbewoners blij zijn. Het water trekt sneller weg. Dus we hopen dat heel veel van dit soort gebieden binnenkort ook aandacht kunnen krijgen. We hebben klachten van Noord, eigenlijk overal. Ik ga het eerlijk zeggen, niet alleen van Noord, ook van de stad. Diverse woonbuurten hebben hetzelfde probleem. Dus we gaan kijken hoe ver we kunnen komen om te helpen. Wat zou structureel en duurzaam zijn? Nou, structureel duurzaam is dat één, de overheid gaat dit jaar een helpende hand bieden.
En daarna moet het zo zijn dat als er een klein gootje voor je is, dat je dat zelf doet. Als een rioolput verstopt is, dat je die rioolput voor jouw huis zelf doet. Wat niet binnen jouw gebied is, dus buiten jouw gebied, zoals het kanaal waar we nu zijn, dat is echt, er woont niemand hier. Daar gaat de overheid verantwoordelijk moeten zijn. Of als een riolering in een kruispunt verbroken is of verstopt is, ja, daarvoor kan ik niet een burger vragen, ga daar graven en het doen. Dat gaat taak van de overheid moeten blijven. Dus zo willen we het duurzaam onderhoud van wegen, riolering gaan aanpakken. Dus voor jouw perceel, jouw grond, als je dat op je kan nemen, dan hoef je dat niet meer te doen. En alles wat buiten het gebied van mensenbebouwing valt, dat zou de overheid op zich moeten nemen. De grote kanalen, grote trensen, de riolering in het midden van wegen, etc. Dat moet de toekomst gaan worden. Met welke middelen worden deze projecten uitgevoerd, minister? Sowieso belastingsmiddelen. We hebben voor een groot deel is het eigen beheer, dus dat zijn belastingsgelden van de burger via de begroting. En een deel van de projecten, je weet, we komen net van dat project Beitelweg, etc. Daar zag je dat de B-score afgezet was van de wegen. Wat rioleringswerken, dat zijn gunningswerken op basis van een leningsovereenkomst. Dat betekent de aannemer financiert van tevoren en de overheid moet later terugbetalen. Dat heb je ook, maar die zijn stopgezet. Dus daarom zie je dat dat ook on hold zit met alle gevolgen van dien voor de buurtbewoners. Dat zijn projecten die on hold zijn, die we langzaam weer oppakken. Een deel zit, je hebt gezien dat we vorige week start zijn hebben gegeven bij AZP, de ontwatering daar. En zo gaan we kijken waar kunnen wij die stopgezette projecten wat riolering betreft weer langzaam oppakken, want dat gaat de buurt enorm helpen. We hebben gesproken met een tweetal bewoners van de Bosrijsweg, minister, waar u net eerder bent geweest. En ze hebben wat klachten gegeven over de aanpak van de werkzaamheden door de aannemers. Wat zou u nog daar kunnen, wat gaat u daar kunnen doen? Nou, kijk, dat is een project dat in uitvoering was en on hold is. Dat betekent er is veel schade. De kosten zijn hoger, want je moet de weg weer gaan aanpakken. De rioleringen zijn misschien verstopt met zand, Minosabi. Of buizen liggen hoger, lager. Dat zijn de klachten die ik heb gehoord. Dus kijk, zo'n project zou ik weer op de operatietafel moeten zetten. Met het team van deskundigen om te gaan kijken wat had anders gekund. Kijk, ik ben sowieso geen voorstander van riolering in de middenweg. Omdat we slecht zijn in wegen. We zijn slecht in controle van de verkeersintensiteit. Dus dat is ten eerste, naar mijn bescheiden mening, verkeerd. En het is jammer dat het gebeurd is, maar goed. Het tweede ding is, hebben we de middelen om hem af te ronden. Als we dat niet hebben, dan gaan we het eerlijk gewoon moeten stopzetten. Maar goed, het zijn gebieden waar de nood enorm is, dus ik ga allemaal moeite doen om te kijken als de regering bereid is om met leningsovereenkomsten door te gaan in zulke gebieden. Je weet, Wintiwai, Ramgulam, dat gebied wat net opgenoemd is. Maar zo zijn er nog zoveel andere woongebieden die het slachtoffer zijn van structureel onderwater zijn. Parlementariër Cedric van Samson, de heer Aluma. Jullie zijn ook in de delegatie van Openbare Werken. Bij u beginnen, de heer Aluma. Waarom? Wat is uw bijdrage? Nou, als parlementariër is het goed om je te oriënteren op het veld. En dat hebben we vandaag gedaan samen met de minister van OE. Hij is een minister die constant beweegt en de noden van de bevolking aanneemt en ook oplossingen aandraagt. En de parlementariër imsap zei taki te istondape en abung te yushitak te yushi sa epsa tapaveld. En lek pasaranga man sabi mina man tapaveld, abarabaroki en kuru. Dus ik ga altijd onder de volk zijn om de noden aan te horen en oplossingen proberen aan te dragen. Dit is nou een mooie gelegenheid, Jimmy, voor we samen naar de minister, voor je redden verschillende noden voor de gemeenschap, vooral aan wateroverlast. Wat zijn de sansaïsitide? Vooral aan wateroverlast is Samtaki. En we zitten de bevolking van morgen voor communicatie vanuit de regering. We moeten vaker informatie verschaffen aan de samenleving, zodat zij weten waar we naartoe gaan of waar we aan toe zijn. Heer Van Samson, hetzelfde vraag, uw rol, uw bijdrage. Nou, van mijn collega Taking, als je in het parlement waar je is, het belangrijk voor jezelf te danken voor Aroko. En natuurlijk ook is want
want atiboron klachten voor want smato. Sa geeft aan dat die afas faroke roko, dat die pot tapa berm, dat die tan tapa berm, agrassie no haal op eten. En natuurlijk dan, je spelen dat door, maar ook toe actie in begrip voor de smatak luister mensen. Je haal op nu op tapa berm voor adrie, maar ook complicated, je sabi? Want toe pressie ook toe utak nanga de buurtbewoners pedes makkelijk gewoon van ja, luko reeks, bosrijksweg, bij Ugo. Bosrijksweg ook is dat die hij passie die oppo, pedes mannen bij water overlast, fos de ma bigiroko. De ma bigiroko, des ma toiletten sungu, internetkabel, ekoti, des wat sanati. En elk parlementariër abunti dit op een veld, want het was maar ik raak over een internetprobleem. En als met dat bosrijksweg, dan is dat direct, oh, mi ben dat bijna veld, mis op zeepsa. En daarom ligt van mijn collega Ronnie Aluma takken. We doen dat de man van veld, waar de man van dek. Dus tijdens mij tak wansan, we moest de voet op zeepsa. En ligt van minister kondig aantak amang, ik go check de verschillende projecten. Dan udak no minister ai udang in a veld fusap to save sawan te was man ook gewoon klacht of informeer voor san de ook attack van het oogpunt pak ai usap save sa omdat ube dape en dis nanga dis kamsa dus dat na voor uduro komorobu En Aluma, wasan sabe jere altijd dat afvallig fusranang ik klagen voeren, maar zelf doen we weinig. If uluku o mofodoro, dat zouden we bijvoorbeeld zelf kunnen schoonmaken, toch? Zou je etaki? Ja, natuurlijk. Desma moest ik ook toe de eigen verantwoording voor de Mofodoro. Unom libi alasan gilanti gigralanti futak na dape na lanti moest onderhouden, maar na dape you etang die kring you Mofodoro, dan je dragen bij zo ook toe naar ontwikkeling voor hora milieu kring, ja. En samim tak toe na afvallig moest verstand taki VAP na crew tek abra. Maar akondre de ino mes en hoe de bezig voor setting kon we accidents maar chinso ana make that chinso cool toch setting dat was setting en alekte if you go no broko also voor seta also kom baka I take it chinting en dat we accidents maar we aksa gemeenschap VAP in de lead ABOP en de twee andere. We gaan het echt doen, omdat Trafas Node, toch, we zijn met ons rug tegen de muur, maar we komen daar zeker uit, door hard te werken. Ja. Heer Van Samson, tot slot. Weet je dat vooral nu na zon en veel regen voor u precies zingen, zou je een structurele oplossing? nou boven Sande na meer voor een minister bepaalde plekken naar loosingen broko, bepaalde plekken naar door nalatig onderhoud. Maar ik van mijn collega Ronnie Aluma taxen net toe. Dat is maar op een belangrijke bijdrage. Dat is maar op een belangrijke bijdrage omdat Migoshi Gotro per ijskas vringen in den Gotro. En dat bedoel, je moest saptakip chinso hygiëne in je buurt kan zorgen dat dat nog sta. Dus een belangrijk oorzaak naar achterstallig onderhoud, bepaalde pressie, doordat desma bouw in een omgeving met more dak etroe more water kon dappen en dat agotro bij de bereiken voor de capaciteit van water dat die. Dus zelfs bepaalde pres aan minister geeft aan dat de mo vervang de losing pot more bigi diameter waardoor more water kan sa dat na de oplossingen zouden voor de hand, maar bepaalde pressie meneer Ganesh Shamishina boom voor roko ode omdat in het verleden, in het verleden na afgelopen jaar tot 3 jaar bigi roko doe door aannemers. De economic af. De duikers, poer, jago, pot, dape, maar bevolking, maar voor het zijn. En dat beboont dat administratie de bediening veld. Voor je rapporties zijn de werkelijke problemen, want bepaalde bewoners, de minister Charengo, lang minister Lukwere, na jas aan belong, de man tappen, de man die want dape, waardoor aan de sluit aan. En nu de voor de sanity de inkaart, dus meneer minister kan weer komen,